in stukken af. Dat zijn van die, ja, van die houten, oh, die zware houten kistjes, zeg maar. Oh, de echte oude vijfers. Ja, de echte. Ja. Dat is, als je op dat zakje er zo doorheen, hè? Ik weet niet of je dat weet. Dat is een duur. Ja, dat is een 3,50 per stuk. Gebruik ze nu, 3,5 euro. Zakje er doorheen? Ja, dat zakje erheen. Oh, en ik heb een bij spelers gestaan. Dat is niet groot. Nee, verschillende kwaliteiten. En verschillende grote mensen, zeg maar. Ja. Van mijn speler ging er doorheen. Oké. Nou ja, wij willen dus stevige appelkruid. Ja. En meelzakken? Die ergens in een hoekje liggen en waar al niet ook mail uit kan komen als dat nodig is. verder willen we geen balletvloer leggen, daar waar die niet is, zeg maar gewoon hier de houtvloer gebruiken, omdat we, ja, alles is echt, zeg maar, dus ook de echte theatervloer gaan gebruiken. Kijk, er zijn wel theaterspaars en een zwarte vloer hebben, maar dat is dan de vloer van het theater, dus dat gebruiken we dan. En de gordijnen zijn dicht. Om wel de, ja, de gezelligheid te houden, behouden. En heb je nog iets? Dus maar hier is één zwart vlak, maar dat zijn dus allemaal. Ja, dus allemaal, ja, het moet allemaal zwart zijn. Dus oké. Okay. Ja. Oh ja, het is een appeltaartfabriek, dat wist je wel, sorry. Ja. Oeps, dat was het essentiële item. Het is een appeltaartfabriek die we gaan maken. Een gezellige knusse appeltaartfabriek. Niet een roestrijdstaal en gewoon wel staal. Welke tijd plaats je dan? Wat? Welke tijd plaats je dan? Ja. Ja. Een beetje zo'n Bertolli. Ja, Bertolli. Ja, zo'n waardoor je, zeg maar, paradijs en... Ja, dat daar ook een overgang kan maken, dan heb je ook ruimte. Dat zijn om meer om ruimte te krijgen. Maar daar is op zich wel groot alleen. En op die schappen staat, of werken we dan ook nog met een oventje? Ja. En dan zie je alle apparaten bezig. Eigenlijk natuurlijk meer apparaten erin. Altijd met, aan een bepaalde kant met je rug naar het publiek staan. Dus als je iets draait, dan heb je ook mise-en-scène wat losser, zeg maar. Ja. Dat was die klapdeur die we eventjes hadden in zo'n. Bieden.
Leggen voor de beetje. De making of! Zondagochtend. Hé. Kijk, dit is het leven van Eva. Hij... Ja, ik dacht! Doet hij een meisje mee? Ik heb even een meisje mee. Oh, die is nog niet klaar.